Ook in Zeeland gingen boeren vandaag de weg op om hun Brabantse collega's te steunen. Vanwege strenge stikstofmaatregelen. Als dit zo doorgaat, dan is er geen toekomst meer, zeg maar. En verder in deze Zeeland nu. Beestje herenigd met Duitse eigenaar. En gaat trainer Kloetingen nu al vertrekken? Goedenavond. Het boerenprotest vandaag in Zeeland is gestart met een minuut stilte. En dat was vanwege een dodelijk ongeval eerder vandaag bij een ander boerenprotest in Brabant. Ook in Zeeland voerden boeren dus actie. Met trekkers, vrachtwagens en auto's trokken ze langzaam over de N59 op Schouwen-Duiveland. Uit steun voor 5 Brabantse pluimveehouders die hun natuurvergunning dreigen kwijt te raken. En bij het begin en eindpunt van de tocht, een parkeerterrein in Zierikzee, daar staat verslaggever Katie van Essen. Katie, het begon dus allemaal met een minuut stilte. Nou, dat kwam omdat er tijdens een filebotsing in het Brabantse Hees zijn er 2 dodelijke slachtoffers gevallen. En daar wilde de organisator even bij stilstaan. De minister die had ook aangegeven van ja, ga niet de weg op. Toen ik de organisator eerst sprak, zei hij van ja, we gaan het niet anders doen, want wij hebben het gewoon goed op orde hier, goed geregeld met politie en handhaving. Later is dat toch aangepast en werd er een minuut stilte gehouden en gingen de trekkers iets sneller de weg op. In plaats van met 10 km per uur, met 20 km per uur. En zo kon het protest hier toch veilig van start gaan. Rond 2:15 ging de stoet van zo'n 100 voertuigen op pad voor een lange, langzame tocht richting Burghaamstede. Waarmee steun werd betuigd aan Brabantse boeren die hun vergunning mogelijk kwijtraken. Als dat kan, dan kan iedereen's vergunning worden afgepakt in Nederland. Dat betekent dat de vergunning 0 waarde meer heeft. En om daarvoor te strijden, een vergunning is een vergunning, die is ooit afgeheven. Daar is een financiering ondergelegd bij bedrijven. Daar zijn gebouwen op gebouwd. Daar is een ondernemersplan opgeschreven. Dat kun je niet van de mensen zomaar afpakken. Er zijn enige tijd geleden een stikstofplan gepresenteerd. En ja, die raken alle boeren in Nederland enorm erg. Zelfs zo erg dat je bestaan enorm onder druk staat. En ja, als dit zo doorgaat, dan is er geen toekomst meer, zeg maar. We moeten het met z'n allen doen. Niet alleen boerenbedrijven, maar ook fabrieken, burgers. Denk eens na over je vakantie, denk eens na over je autogebruik, weet ik het allemaal. Maar het geldt voor iedereen. Katie, in Zierikzee, hoe is de actie, die boerenactie in Zeeland uiteindelijk nog verlopen? Nou, zonder ongelukken en zonder opstootjes. Het was echt een vredig protest. Ik sprak de organisator nog even en die kijkt ook echt met heel veel positiviteit terug op deze dag. Na af en toe een boze bestuurder die het allemaal iets te lang vond duren, werden er vooral duimpjes gegeven en geapplaudisseerd. Dus ja, ze kijken eigenlijk wel terug op een hele positieve protest hier in Zeeland. En nu gaat iedereen gewoon weer naar huis? Ja, de meeste mensen zijn naar huis. Het is ontzettend heet hier, ook op de parkeerplaats. Dus ik denk dat de mensen naar het strand gaan. Ik sprak net wat mensen die zeiden, ja, wij nemen nog even een duikje in de zee om af te koelen. Er zijn nog wat mensen gebleven, even nakletsen. En dan druppelt iedereen toch weer af richting de boerderij. Verslaggever Katie van Essen, dankjewel. Dit is er nog over van het dierencrematorium in Koudekerke op bedrijventerrein Karreveld. Het pand brandde gisteravond helemaal af. Meerdere brandweerwagens waren ingezet om te voorkomen dat de vlammen oversloegen naar andere gebouwen op het bedrijventerrein. Tijdens de brand was niemand in het dierencrematorium aanwezig en er vielen daardoor ook geen gewonden. De oorzaak van de brand, ja, dat is nog niet echt duidelijk, maar er is volgens de politie geen sprake van brandstichting. Een schipperskat die op het verkeerde schip is meegevaren is vandaag opgehaald weer door zijn baasje. Maar hoe zat het ook alweer? Er zijn 2 boten in Antwerpen gaan tanken en die lagen naast elkaar. En dan blijkt dat het ene schip 3 katten aan boord had, 3 abbesijnen. Een van die katten is dus overgesprongen naar de andere boot die richting Vlissingen kwam. De dierenambulance heeft het beestje in Vlissingen opgevangen en via zijn chip konden ze de Duitse eigenaar achterhalen. En die kwam vandaag vanuit Gent gereden om zijn kat op te halen. Hij was hartstikke blij. Natürlich kannst du sehen, mein Gesicht. Wie zufrieden bin ich und froh.
En of de kat nou voorlopig bij zijn baasje blijft, is nog maar de vraag. Want het beestje, genaamd Duiveltje, is namelijk al 3 keer eerder vermist geweest. In Zwitserland, Duitsland en nu voor de 2e keer in België. Voetbalvereniging Kloetingen beleeft een opmerkelijke aanloop naar het historische debuut in de tweede divisie. Want morgen begint de Beverlandse club tegen AFC aan het nieuwe seizoen. En dat duel lijkt tegelijk het afscheid van trainer Roy Hendriksen te worden. Zijn opvolger zou zelfs al klaarstaan. Nou, daarover ga ik praten met sportverslaggever Tom Druppers. Ja, Tom, hoe waarschijnlijk is het dat de trainer na zaterdag ook echt daadwerkelijk weg is? Ik denk toch wel heel waarschijnlijk, Ariane. Het is niet zo dat Hendriksen het zelf al officieel bevestigt. Maar goed, die geluiden die bereiken ons toch wel van verschillende kanten. En het is ook zo dat ik gisteren met Jan Kees de Bruyne sprak, de voorzitter van Kloetingen. En ook die geluiden hadden hem al bereikt. En ik sprak ook Klaas van Hekken, de aanvoerder. En die zei zelfs dat hij niet weet wie er maandag voor de groep staat. Wel een klein beetje voor wat onrust gezorgd. Alleen we hebben met de spelers ook gewoon gezeten en met elkaar erover gehad van de koppen moeten nu gewoon wel allemaal naar AFC. Genoeg over de trainers en de eerste wedstrijd staat voor de boeg, dus volle focus daarop. Voor zover wij dat zien, moeten de spelers nu alleen maar gefocust zijn op het voorbereiden op die wedstrijd. En die moeten niet met andere dingen bezig zijn. En dat gaan we ook helemaal niet bij ze neerleggen, want wat dat betreft de start van de competitie en de competitie zelf is gewoon belangrijk. Dan helpt het niet natuurlijk om ondertussen in gesprek te gaan met de kandidaat, toch? Nou, ik denk dat het er los van staat. Kijk, iedereen weet wat de situatie is. Dat weten de spelers, dat weet de huidige trainer, dat weten wij als bestuur. In dat opzicht lopen die zaken echt niet door elkaar heen. Zaterdag met Roy als trainer en vanaf maandag? Geen idee, moet je niet bij mij zijn. Klopt het dat Roy heeft aangegeven dat hij maandag stopt als trainer van Kloetingen? Ja, dat heeft hij niet officieel aan ons aangegeven, maar dat is wel blijkbaar in de spelersgroep aangegeven. Nou ja, dan weten we dat we moeten schakelen. Ja, Klaas van Hekken, even voor de duidelijkheid, de broer van Jan-Paul. Maar Tom, als we nu naar die situatie kijken, hoe kan het nou dat Kloetingen Hendriksen 6 weken geleden heeft aangesteld en dat hij nu alweer weggaat? Nou, er waren toch wel wat geruchten dat er een moeizame relatie zou zijn tussen Hendriksen en de spelersgroep. Dat werd gisteren dan wel weer stellig ontkend door Klaas van Hekken, de aanvoerder. Maar goed, als jij 6 weken geleden iemand aanstelt, ondertussen al op zoek gaat naar een opvolger, dan heb je niet heel veel vertrouwen in een langdurige samenwerking. En dus is het toch wel heel erg waarschijnlijk dat Roy Hendriksen morgen tegen AFC voor het laatst op de bank zit bij Kloetingen. Hendricks had toch ook zelf gezegd van als ik in de tussentijd een andere, betere club tegenkom, dan ben ik weg. Ja, dat was inderdaad het interview bij de eerste training dat hij dat al aangaf. In de tussentijd zijn allerlei dingen aan het rollen gekomen. Is Kloetingen eigenlijk zelf ook al gaan anticiperen op een eventueel vertrek? Daar is nog geen sprake van. Alleen, het is wel zo dat Hendriksen dus maandag weg is en Kloetingen dan misschien ook wel een opvolger heeft. Want die opvolger staat eigenlijk min of meer al klaar. Ja, die staat al klaar. Dat is Vincent de Klerk. Nu is het nog niet zo dat de overgang al beklonken is. Dat heeft niet zoveel met de Klerk of Kloetingen te maken, maar meer met Nieuw-Lekkerland. Dat is de club waar hij eigenlijk pas vanaf deze zomer werkt. Hij heeft er pas een paar trainingen op zitten. Het gaat snel. Ja, het gaat heel snel in die voetbalwereld. En nu is het zo dat zijn huidige club Nieuw-Lekkerland niet echt van zins is om mee te werken aan een last-minute overstap, zou je het kunnen noemen. Kloetingen kan het contract afkopen. Daar moet Nieuw-Lekkerland dan natuurlijk ook wel aan meewerken. Dus een kwestie van onderhandelen ook. Maar goed, stel dat Nieuw-Lekkerland voet bij stuk houdt, dan wordt het een beetje juridisch getouwtrekken eigenlijk. En dan kan het misschien nog wel eens langer gaan duren dan een paar dagen. We gaan het allemaal zien. Tom Druppers, dankjewel. Wat heeft het lozen van PFAS in de Westerschelde nou voor effect op de mensen die rond de rivier wonen? Dat is het RIVM op het moment aan het onderzoeken, want onder de Zeeuwen is er behoefte aan duidelijkheid over hoe slecht de PFAS-chemicaliën voor hen zijn. En of er al gezondheidsschade is. Al tientallen jaren voert de Westerschelde een onzichtbare vracht van vrijwel onverwoestbare chemicaliën met zich mee. En die chemicaliën hebben zich in de loop der tijd opgehoopt in de bewoners rondom die Westerschelde. En die bewoners willen nu wel eens weten wat voor effect dat op hun gezondheid heeft gehad. De inwoners hebben aangegeven dat ze een paar dingen belangrijk vinden. Dat er actie komt, dat er maatregelen worden genomen, maar ook dat er meer onderzoek komt naar wat PFAS nou betekent voor hun gezondheid. Het onderzoek van het RIVM is onder meer gebaseerd op bloedafname. Monsters uit 2016, 2017 en bloed van dit jaar.
En met dat bloed, daar kun je zien hoeveel PFAS er in het bloed zit. Dus dat betekent dat we weten dat mensen blootgesteld zijn aan PFAS. Maar de concentratie PFAS in het bloed wil niet zeggen dat je dan ook daadwerkelijk ziek wordt van PFAS. Duidelijk is tot nu toe dat in de regio Westerschelde bewoners meer PFOS, een van de duizenden PFAS, in hun bloed hebben. Het RIVM gaat nu kijken of er een relatie is tussen die waarden en mogelijke ziektebeelden. En dat is lastig, omdat daar nog geen zekerheid over is. Het is mogelijk. We kunnen nog niet, met de informatie die we nu hebben, kunnen we niet zeggen bij deze concentratie krijg je die ziekte. En dat is waar de PFAS-discussie nu al jaren over gaat. Sommige wetenschappers denken dat er geen bewijs is dat de hoeveelheden die we binnenkrijgen, miljoensten van grammen, ons ook echt ziek maken. Ratten en muizen en andere proefdieren worden blootgesteld aan immense doses. Dat zit echt miljoenen factoren hoger dan onze blootstelling. Daar komt een bepaalde conclusie uit. Maar dan is de volgende vraag, wat is nou de relatie tussen dat soort blootstellingen, die immens zijn ten opzichte van onze blootstelling? Die vraag is gewoon niet beantwoord. Het gaat inderdaad om hele kleine hoeveelheden, maar je hoort het gewoon niet in je bloed te hebben. Dus, en als je een bloedwaarde boven die gezondheidskundige grenswaarde hebt, ook al zijn het hele kleine hoeveelheden, dan is een gezondheidseffect niet uit te sluiten. En daarom willen we dat de blootstelling aan PFAS zo laag mogelijk is. De relatief hoge waarden PFAS in het bloed van mensen rond de Westerschelde geven dit onderzoek de kans om te kijken wat dit betekent voor de gezondheid. Ja, we gaan kijken welke gezondheidseffecten in de regio meer voorkomen. En dat is niet op persoon, dat is op de hele groep. En daarbij kijken we of gezondheidseffecten vaker voorkomen in de regio Westerschelde dan in de rest van Nederland. En als er ook blijkt dat de bloedconcentraties PFAS hoger zijn in die regio, dan is dat een signaal dat verder onderzocht kan worden. We hoeven niet te verwachten dat dit onderzoek ons alles duidelijk zou maken. Maar misschien brengt het ons een stapje dichter bij het antwoord op de vraag of door de PFAS in de Westerschelde we hier sneller ziek worden dan in de rest van Nederland. Het was vandaag de warmste 14e augustus ooit in Zeeland, zegt het KNMI. Gemiddeld 31 graden vlakbij zee tot 34 à 36 graden verder de provincie in. En dan misschien vanavond, maar waarschijnlijk vannacht of morgen enkele onweersbuien. De temperaturen beginnen dit weekend echt te zakken en het wordt wisselvalliger. Eindelijk regen. Dit was hem weer, de vrijdagse Zeeland Nu. Morgen dan zijn we er om 6 uur met daarna ook het weekoverzicht. Heel graag tot dan.